reactie hierop, regering. Voorzitter, ik zal het hierbij houden. Dank u wel. Dank u wel. Dan gaan we naar de waarnemend fractieleider, de heer Bouva. Ja, voorzitter, dank. U ziet, we bijten door, voorzitter, tot het bittere eind, ondanks alles. We hebben hier op de lijst, met alles bedoel ik het risico en de tijds- en werkdruk, het lid Wilsientje van Emden, van deze zijde. Dan hoop ik dat we kunnen komen tot de afronding. Dank u wel. Mevrouw van Emden. Is er ontsmet? Ja. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ook ik wens een korte bijdrage te leveren aan de behandeling van de staatsbegroting voor het dienstjaar 2021 en het herstelplan 2020-2022. Tijdens het doornemen van de documenten heb ik steeds geprobeerd antwoord te vinden op één belangrijke vraag. Namelijk, hoe goed of hoe slecht komt het binnenland ervan af met deze begrotingen en het herstelplan? Mijn zienswijze zal ik u de komende minuten voorhouden. Ik zal ingaan op de begrotingen van de ministeries waar ik lid van de vaste commissies ben en vervolgens kort op een vijftal andere ministeries. Als lid van uw college, komende uit het onderwijsveld, kan ik niet anders dan te beginnen met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Voorzitter, we zijn sinds 13 maart 2020 allen geconfronteerd met het ongewenste COVID-19-virus dat ons leven onaangenaam heeft veranderd. Het binnenland, met name het district Brokopondo, is hierbij niet bespaard gebleven. De effecten van dit virus ervaren we elke dag. Dit zeg ik omdat ook in het binnenland de scholen nog steeds gesloten zijn en alternatieve onderwijsmogelijkheden voor het binnenland blijven uit. Dit brengt met zich mee dat de achterstand die de leerlingen van het binnenland hebben ten opzichte van de leerlingen in de stad alleen maar groter wordt. Volgens de minister van Onderwijs kunnen de leerlingen dit jaar doorstromen naar de volgende klas. Het vorige schooljaar was ook op zo'n manier afgesloten. Feit is, voorzitter, dat de leerlingen in het binnenland niet knapper worden van al deze besluiten. In navolging op mijn centrale vraag hoe het binnenland bij deze begroting er beter van wordt, stel ik via u, voorzitter, aan de minister van Onderwijs alvast de volgende deelvragen. Welke alternatieven heeft het ministerie bedacht voor het inlopen van de achterstand in het onderwijs voor de leerlingen van het binnenland? Mocht er een vierde golf COVID uitbreken, hetgeen we absoluut niet hopen, voorzitter, hoe zal dan onderwijs wordt verzorgd, met name in het binnenland? Of zullen de leerlingen altijd zo veel als mogelijk blijven doorstromen? Wat zullen de gevolgen zijn van het doorstromen zonder dat de leerlingen de noodzakelijke kennis opdoen? Als de leerlingen van leerjaar 8 zijn doorgestroomd, wanneer zal worden bepaald voor welk niveau ze geschikt zijn? En wat gebeurt er met het eerste leerjaar van het LBO? Er vindt bij het vierde leerjaar van het VOJ een aangepast toets plaats. Ook bij een aangepast toets zullen de leerlingen optimaal voorbereid moeten zijn. Een goede voorbereiding is het halve werk. Maar als er hiervan geen sprake zal zijn,
zal het resultaat ook niet goed zijn. Ouders in het binnenland willen ook het beste voor hun kinderen en kijken ook uit naar goede schoolresultaten van hun kind. Ik hoop daarom dat het ministerie van Onderwijs ook daar naartoe streeft en alles in het werk zet om het onderwijs in het binnenland en ook de faciliteiten te verbeteren. Voorzitter, de situatie van het onderwijs in Brokopondo is nog niet wat het wezen moet. De Mulo-school te Bronsweg moet verder worden afgebouwd. Een deel is al overdekt. De minister is zelf getuige daarvan. De klassen van de Mulo-school zijn ondergebracht op de lagere school OS Bronsweg. Bij uitvoering van de mededeling van de minister zal worden gewerkt met een kleinere klassen. Als gevolg hiervan zal de lagere school deze lokalen zelf nodig hebben voor hun leerlingen. Het is nu meer dan noodzakelijk dat de Mulo-school te Bronsweg wordt afgebouwd. Voorzitter, ook moeten de nodige onderwijswoningen worden bijgebouwd. Leerkrachten reizen van Paramaribo naar Brokopondo, vice versa. Omdat er geen onderwijswoningen beschikbaar zijn voor de leerkrachten op Bronsweg. Aan de minister de volgende vragen. Wanneer zal Mulo Bronsweg worden afgebouwd? Want uit de begroting is niet te achterhalen of het dit jaar nog zal geschieden. Minister, graag uw aandacht voor de afbouw van deze zeer belangrijke school. Een volgende vraag aan de minister. Wanneer gaat het ministerie van Staat met de bouw van onderwijswoningen te Bronsweg? Wanneer worden lokalen bijgebouwd voor Mulo en LBO Brokopondo? Voorzitter, over het laatste het volgende. Mulo en LBO Brokopondo lopen haast bij elke regenbui onder water. Een oplossing is hiervoor nodig. Voorzitter, nog erger. LBO Brokopondo heeft geen praktijklokalen. Leerlingen moeten elke week naar de stad voor praktijklessen. Ook hier ontbreken er onderwijswoningen. Een gymzaal is voor de leerlingen van Brokopondo nog steeds een droom die maar geen werkelijkheid wordt. Voorzitter, via u aan de minister van Onderwijs. Minister, ik herhaal. Wanneer worden lokalen en onderwijswoningen bijgebouwd voor Mulo en LBO Brokopondo Centrum? Wanneer krijgen de leerlingen van Brokopondo een gymzaal? Verder, voorzitter, is er grote behoefte in Brokopondo voor een VOS-scholengemeenschap. Studenten moeten al 4 uur in de ochtend op om naar school te gaan, om pas 4 uur 's middags weer thuis te zijn. Effectieve studietijd gaat eraan. Het opzetten van de lang verwachte scholengemeenschap zal een verlichting voor ze betekenen. Voorzitter, er zijn leerkrachten die in de stad verder studeren en betaald hebben voor buskaarten waarvoor ze ook de bescheiden hebben ingeleverd. Maar daarna hebben ze niets meer van het ministerie gehoord. Bij normalisatie van het onderwijs zullen de buskaarten zeker nodig zijn. Daarom de volgende vragen aan de minister. Kunnen de leerkrachten die in de stad studeren gebruik maken van schooltransport van het ministerie wanneer het onderwijsproces weer normaal opstaat? Wanneer wordt een VOS-scholengemeenschap voor Brokopondo opgezet? Kan de minister dit meenemen in de begroting? Voorzitter, ik vraag ook aandacht voor het uitbetalen van de parttime leerkrachten op de avond-Mulo-scholen. Deze parttime leerkrachten moeten soms 6 maanden of langer wachten op hun vergoeding. In het verleden werden ze elke maand vergoed. Nu is men overgestapt naar een vergoeding per kwartaal. Maar in werkelijkheid
is het om de 6 maanden. In deze tijd is elk cent voor een ieder heel belangrijk en onmisbaar. De leerkrachten doen een extra werk om er beter van te worden. Ze rekenen op hun vergoeding. Namens deze groep leerkrachten stel ik via u de volgende vraag aan de minister. Waarom is overgestapt van het per maand betalen van de parttimers? Kunt u dit graag uitleggen aan uw parttimers? Goede communicatie kan een heleboel ongerief wegnemen bij deze leerkrachten. Voorzitter, de coördinatoren van de avondmuloscholen kregen voorheen 10 lesuren vergoeding per maand. Het is teruggebracht naar 5 lesuren per maand. Dan nog zijn er coördinatoren die vanaf 2016 tot heden hun toelage waarop ze recht hebben nog niet ontvangen. Een OD-toelage is 4 lesuren per maand. Er is bijna geen verschil in de vergoeding van een coördinator als directeur en een OD, terwijl de verantwoordelijkheid bij de coördinator ligt. Vandaar dat ik de volgende vraag stel aan de minister. Minister, is er een regeling voor het inkorten van de lesurenvergoeding van de coördinatoren? Wanneer mogen de coördinatoren hun betalingen tegemoet zien? Waarom is overgestapt naar de 5 lesurenvergoeding in plaats van 10 lesuren? Vindt u dat de werkzaamheden van de coördinatoren minder zijn geworden? Of verwacht u dat de coördinatoren zich met deze inkorting minder moet inzetten in het onderwijsproces? Voorzitter, communicatie is zoek hier. Dus, minister, graag uw antwoord. Voorzitter, in de stad wordt in deze COVID-19-tijd van de ouders verwacht dat zij hun kinderen bijstaan bij het maken van opdrachten. In het binnenland zijn vele ouders niet in staat dit te doen. Het is daarom noodzakelijk om Bigis Mascoro weer in het leven te roepen, aangezien de ouders hun kinderen nu meer dan ooit moeten helpen. Het binnenland kijkt hiernaar uit. Minister, graag uw aandacht hiervoor. Ook vraag ik aandacht voor drop-outs. Het komt nog steeds vaak voor dat leerlingen vroegtijdig de school verlaten. Een onderzoek naar de oorzaak van drop-outs en het terugdringen hiervan is een noodzaak. Minister, wat heeft uw ministerie in de planning om het probleem van drop-outs aan te pakken en terug te dringen? Deelt u uw inzichten met ons. Ik ben benieuwd. Voorzitter, vroeger had het ministerie van Onderwijs een speciale afdeling die was belast met het Binnenland, Bureau Onderwijs Binnenland. Dit bureau was speciaal voor het onderwijs in het leven geroepen. Nu is het helemaal niet duidelijk wat de werkwijze van het ministerie is naar het binnenland toe. Met de centrale vraag in gedachten of het binnenland beter van wordt met deze begroting, kan ik stellen dat het binnenland niet beter is geworden na het opdoeken van het onderwijs binnenland. Voorzitter, graag de volgende vragen aan de minister. Wat voor functie heeft Bureau Onderwijs Binnenland nu? Zal het op dezelfde manier functioneren als voor het was opgedoekt? Graag antwoord van de minister op deze vragen. Voorzitter, ik vraag verder ook aandacht voor de internaten die onder dit ministerie vallen. Zeiland en Vos Internaat zijn internaten waar voornamelijk studenten uit het binnenland wonen. De internaten zijn niet in goede staat. Zeiland is erg aan toe.
Ik heb wel kunnen merken dat deze internaten opgenomen zijn in de begroting. Dat doet me goed. Ik hoop dat de situatie daar kan worden verbeterd. Voorzitter, het binnenland is verstoken van internetaansluiting op de scholen. Er zijn geen computers en computerruimtes. In deze tijd van afstandsonderwijs als gevolg van COVID-19 is het hoog nodig. De leerlingen van het binnenland, met name Brokopondo, zouden met behulp van internet en computer nog op deze manier kennis kunnen opdoen. Maar ook deze mogelijkheid hebben ze niet. Ze zijn echt in vele gevallen achtergesteld in vergelijking met de leerlingen in de stad. Een minister van Onderwijs die het binnenland hoog plaatst en alles aandoet om de mensen uit het achtergestelde positie te halen, zou ik een award zijn. Maar ik hoop dat alles goed komt. Ik vervolg mijn bijdrage met het ministerie van Sociale Zaken. Ten aanzien van de Algemene Kinderbijslag, AKB, heeft de president laatst aangegeven dat men een verhoging van SRD 75 tegemoet gaat zien. Dus van 50 SRD naar 125 SRD. Vol verwachting kijken de ouders uit naar deze tegemoetkoming, omdat in deze tijd alles duur is en elk extraatje welkom is. Voorzitter, de mensen in het binnenland moeten altijd langer wachten op AKB en andere sociale uitkeringen. In Brokopondo is er langer dan een jaar niet uitbetaald. Aan de minister van Sociale Zaken de volgende vragen. Wanneer komen de mensen in Brokopondo de uitbetalingen van AKB en sociale steun tegemoet zien? Ze rekenen er nu meer dan ooit op. Wat zal de minister doen om de uitbetalingen regelmatig te doen plaatsvinden? De president heeft ook aangegeven dat voor een ieder het mogelijk zal worden om een bankrekening te openen. Minister, zal het ministerie hiervan gebruik maken? Voorzitter, het is intussen bekend dat er duizenden BASO-kaarten zijn ingetrokken. Ook in Brokopondo zijn mensen niet bespaard gebleven. Voorzitter, via u het volgende aan de minister. Minister, op grond waarvan zijn de BASO-kaarten ingetrokken? Komt er een nadere onderzoek per geval? Minister, hoe is het mogelijk dat een dialysepatiënt die niet meer in staat is in zijn levensonderhoud te voorzien, niet in aanmerking kan komen voor sociale bijstand? Kan het ministerie efficiënter te werk gaan, aangezien de behoeftigen vaak ten einde raad zijn en uitkijken naar steun van het ministerie? Voorzitter, de binnenlandbewoners hebben het extra moeilijk. Het is de taak van ons allen om de mogelijkheden te bekijken om ze tegemoet te komen. Ik vervolg met een opmerking over het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Voorzitter, we kennen allemaal de palmoliebedrijven te Victoria en Vedra, of we hebben eens van ze gehoord. Kunnen we deze gebieden weer inzetten voor het telen van palmolie en ook andere verschillende gewassen? Zo kunnen we meer landbouwgewassen produceren voor de voedselvoorziening en je weet maar nooit, misschien ook voor de export. Als deze gebieden weer tot bloei worden gebracht, kunnen de bewoners in het district zo ook aan werk worden geholpen. Werkgelegenheid is schaars in het district en het wederopstarten van deze bedrijven met verschillende gewassen zal een welkome verlichting betekenen voor bewoners in het district. Het stimuleren van eigen productie is een vereiste
willen we Suriname verder helpen ontwikkelen. Ik spreek de hoop uit dat de minister hier aandacht aan geeft en er alles aan doet om deze bedrijven weer op te starten. Het ministerie van Volksgezondheid, voorzitter. In het binnenland is er medische hulp vanuit de medische zending. Het is hoog tijd dat de medische zending wordt versterkt met permanente artsen voor de districten. Ook is er behoefte aan oogartsen en andere specialisten. De roep om permanente artsen is aanwezig. Het wordt steeds luider. Mijn vraag aan de minister. Hoe kan het ministerie van Volksgezondheid voorzien in de behoeften van de binnenlandbewoners? Voorzitter, er moet nu ook worden gedacht aan het beveiligen van de medische posten. Er is al ingebroken in het ziekenhuis de Achoni. Bij de inbraak zijn sanitair en keukenkasten weggedragen. Vernielingen die daarmee gepaard gaan, zorgen voor onnodige kapitaalverlies. Voorzitter, ik vraag aandacht van de minister voor een situatie van de SZF-verzekerden die in het district te werk zijn gesteld. Bijvoorbeeld de leerkrachten. Zij die bij het SZF verzekerd zijn en in het district komen werken en wonen, kunnen niet vrij gebruik maken van de medische voorzieningen van de medische zending. Er wordt van deze mensen verwacht dat zij zich uitschrijven bij het SZF en inschrijven bij de medische zending voor vrije geneeskundige behandeling. Voorzitter, zij die nog terugkeren in het district komen om een bijdrage te leveren aan de opbouw van het district. Zij verdienen naar mijn mening een betere behandeling. Ik vraag aandacht van de minister hiervoor en stel daarbij de volgende vragen. Minister, is het mogelijk in zulke gevallen een samenwerking tussen SZF en de medische zending te bewerkstelligen voor deze verzekerden? Is het ook mogelijk om een RKD-polykliniek of RKD-polyklinieken op te zetten in het district? Voorzitter, ten slotte nog aandacht voor enkele ministeries. Voorzitter, de Afobakaweg heeft vele verzakkingen. Ik heb niet in de begroting van het ministerie van OW kunnen terugvinden dat deze verzakkingen zullen worden aangepakt. Minister van OW, graag uw aandacht hiervoor. Ik verneem graag van u wanneer deze verzakkingen zullen zijn weggewerkt. Ik vraag ook aandacht voor de bruggen van de weg naar Brownsweg en Achoni. Ook vraag ik aandacht van de minister van NH voor de houttransporten die tij en ontij plaatsvinden via de Afobakaweg. De transporten vinden ook tijdens de lockdown plaats. Ik heb vernomen dat alleen essentiële diensten toestemming hebben om tijdens de lockdown operationeel te zijn. Vallen deze houttransporten ook onder essentiële diensten? Voorzitter, de prijzen in de winkels reizen de pan uit. In de stad zijn de prijzen ondraaglijk voor de consumenten. In het binnenland is dit vele malen erger. Ik vraag aandacht voor de minister van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie om regelmatige prijscontrole uit te voeren in het binnenland. Ook de controle op vervallen producten dient optimaal te worden uitgevoerd in het binnenland. Minister, is het mogelijk dat de vliegende brigade ook eens vliegt naar het binnenland om daar de prijzen die de pan uitvliegen weer naar beneden te krijgen? Voorzitter, via u aan de regering. Regering,
Het volk pinaart. De binnenlandbewoners lijden honger. Ze verzuipen. Regering, doet u uw best, zoveel als mogelijk, om deze Surinamers te helpen. 25 mei 2020 is al lang voorbij. Regering, het heeft nu geen zin om op elkaar te springen, want het volk gaat geen millimeter vooruit. Regering, geeft het volk, in het bijzonder de binnenlandbewoners, een menswaardig leven, zonder telkens achteruit te kijken, want dat kan voor oponthoud zorgen. Regering, wij binnenlandbewoners rekenen op uw ondersteuning. Ik dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar de andere kant. Oh, interruptie? Oké, interruptie van lid Parmeser. Ja, voorzitter, hoe kan het anders dat ik na zo'n krachtig betoog van het lid, ik denk haar wat betoog betreft, haar medespeech, haar moet complimenteren. Betoog. Nee, is niet. Nee, betoog. Ja, begrotingsbetoog. En waarbij ze niet één, maar diverse ministeries heel nauwgezet heeft behandeld. En dat voert me terug toen ik haar introduceerde hier. Namelijk dat zij de stem zal zijn voor de mensen van niet alleen van Brokopondo, maar van het binnenland. En zo ziet u, voorzitter, hoe krachtig en duidelijk en heel gedetailleerd ze die zaak heeft gebracht, voorzitter. Nogmaals complimenten, maar daarbij het beroep op de regering. Dat de zaken die zij naar voren heeft gebracht, dat de regering goede nota van neemt. Het zijn zaken die reëel zijn en die daadwerkelijk daar afspelen. We moeten mevrouw Van Emden wat dat betreft bedanken voor de presentatie. Dank u, voorzitter. Dank u wel, lid Asabina. Voorzitter, ook van ons gaan de nodige power aan de spreekster. Maar ze heeft een lans gebroken voor onderwijs binnenland, voorzitter. De minister heeft hier in het parlement, voorzitter, toegezegd de afbouw van scholen en renovatie van scholen in het binnenland. Als ik moet afgaan op de speech van de spreekster, voorzitter, dan is er nagenoeg niks gedaan, voorzitter. We hebben ook begrepen, althans die toezegging is gedaan, althans ook voorkomend in de ontwerpbegroting, dat het bureau onderwijs binnenland nieuw leven zal worden ingeblazen, voorzitter. Maar we weten niet met welk doel voor ogen. Wat het bureau precies moet gaan doen, de taakstelling, meneer de voorzitter. Waarom we dit zeggen, voorzitter? Informatie heeft ons bereikt dat blijkens het nieuw organogram, het bureau onderwijs binnenland, voorzitter, valt onder het directoraat Algemeen Vormenonderwijs, met als taak het coördineren van de nucleuscentra, voorzitter. Dus we willen duidelijkheid hieromtrent, voorzitter. En we willen de regering vragen, want de plaatselijke ondernemers van het district en zijn situatie bui, wat ze gedaan hebben, voorzitter. Ze hebben het initiatief genomen om VOJ Bronsweg af te bouwen. We willen weten of het ministerie op de hoogte hiervan is. Wat ons ook aan informatie heeft bereikt, is dat een multinational in het district bereid is, voorzitter, die harde toezegging is gedaan aan het traditioneel gezag van Brokopondo om een VOS-school in het district Brokopondo te bouwen. Dus we willen de regering vragen in hoeverre men hiervan op de hoogte is. Zo nee, welke wegen men moet bewandelen om dit, voorzitter, te deponeren op het bord van de regering. Dank u. Dank u wel, lid Van Emden. Oh nee, lid Mangere, sorry. Ja, dank u wel, voorzitter. We zijn natuurlijk blij dat de minister inspanningen pleegt voor de leerkrachten in het binnenland. Natuurlijk zijn er ook studenten in het buitenland, de beursalen. En informatie heeft ons bereikt dat de beursalen nog geen studietoelage hebben gehad. En we vinden het jammer, want met hun studietoelage betalen de studenten de medische kosten. En dat is een voorwaarde om weer ingeschreven te worden voor het volgend collegejaar. En zolang de gelden niet worden overgemaakt,
zitten de studenten daar zonder geld en met de handen in het haar. En ook de ouders hier. Dus ik doe via de spreker ook een beroep op de minister om dat in orde te maken. Ik wil eigenlijk die lijn een beetje doortrekken, dat ook heel wat leerkrachten die in commissies zitten en begeleiders zijn van opstellingscommissies van het examen, al jaren geen geld hebben ontvangen. Dus via de spreker aan de regering ook de vraag: wanneer beschikken die leraren over hun gelden? Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, voorzitter. Ik dank alle leden voor hun interrupties en de vragen. Even hoor, ik heb behoefte aan een assistent hier. Gaat u gang. Okay. Ik dank aan de leden voor hun ondersteuning, alle leden. En de vragen, wanneer aan de leerkrachten hun betaling tegemoet zien, gelijk door naar de regering. Dank u voor uw ondersteuning, meneer Asabila. Dank u wel, lid Van Emden. Lid fractieleider Gayadin. Ja, voorzitter. Ook wij danken lid Van Emden, potentieel opgroeiende parlementariër. En dat is goed. En ik denk dat zij toekomst van het district kan uitmaken. Want er moet vervanging komen voor het lid Sabine. Voorzitter, maar dat is een vrolijk noot. Zeker Ja, het was goed om iedereen weer wakker te krijgen, dus we kunnen 20 minuten verder gaan. Ja, dank u wel. Voorzitter, en in dat kader zou ik dan van Brokopondo helemaal richting Nikeri gaan en het lid Gauri aankondigen. Dit is na Yusukenere. Ja, lid Bouva. Voorzitter, twee punten van orde. Op de eerste plaats, voorzitter. Ja, Ivo. Voorzitter, 2 punten van orde. U begrijpt wat we vaker zeggen. In een moeilijke tijd telt elke cent, voorzitter. En ook in de moeilijke tijd hier in DNA telt elke minuut. Het wordt onder mijn aandacht gebracht dat op het moment dat ik het lid Wilsientje van Emden aankondigde, er ruim een kwart minuut van mij onterecht is afgetrokken, dat wel opgeteld. Dus ik vraag daar aandacht voor. Dat is 1. Ja, spannend niet, ik weet dat ik het terugkrijg, maar ik vraag aandacht voor. Dat is 1. Maar 2, voorzitter, we hebben mans genoeg afgesproken dat we vergaderen van 9 uur 's morgens tot 9 uur 's avonds. Persoonlijk ben ik daar niet eens mee, maar goed, dat is afgesproken. Maar dat is ongebruikelijk om een nieuwe spreker buiten de afgesproken tijd te zetten. Dus ik vraag medewerking dat de nieuwe spreker fris en nieuw begint bij de volgende dag, voorzitter. Ja, we zijn al 12 uur. Dus we hebben wat conventies, we hebben afgesproken. Dus een nieuwe spreker, we kunnen nieuw beginnen. Ja, die conventies blijven behouden, maar conform onze afspraak, als we een half uur later beginnen, gaan we die half uur in winnen. En dat was de afspraak. Ja, lid Gauri. Maar nu wilt u niet naar huis. Als u blijft met die oneigenlijke punt van orde. U mag 100 stellen voor mijn part. Lid Parmisser. Voorzitter, we hadden duidelijk afgesproken, voorzitter. We beginnen 9 uur tot 9 uur 's avonds. U hebt toen de opmerking gemaakt, als mensen later gaan komen. Ik heb duidelijk aangegeven. Daar kan ik er niks aan doen, toch, voorzitter? Ja. U begrijpt 9 uur hier zitten. En de komende dagen. Laten we ons best doen om donderdag 9 uur te starten. Ja, maar wij dank u wel. hier. Ja, dank u wel. Ja. Ik heb aangegeven dat ik 9 uur blijf. Dank u wel, meneer Parmesan. Let Gauri. Voorzitter, bedankt. Voorzitter, hierbij bijdragen voor de ontwerpwet, begroting
staat voor 2021. Sinds de beginjaren van de vorige eeuw bestaan de waterschappen in Suriname, maar die hebben niet kunnen functioneren wegens ontbrekende wetten. In 2005 is met de wijziging van de wet regionale organen 1989 en de waterschapwet 1931 de waterschap nieuwstijdig gereactiveerd. Bij respectievelijk staatsbesluiten zijn 12 inliggende waterschappen opgericht. In 2003 zijn de eerste verkiezingen gehouden binnen de waterschappen. Volgens de gewijzigde wetten wordt het bestuur telkens voor 3 jaar gekozen. In 2007 is het staatsbesluit nummer 75 van MCP-beheer overgeheveld naar de overliggend waterschap MCP, OWMCP. De inliggende waterschappen zijn belanghebbenden en hebben naast verplichting ook een stemrecht. In 2013 is de huidige commissie begeleiding waterschappen geïnstalleerd en heeft als doel het operationaliseren van waterschappen. De commissie staat op de loonlijst van OWMCP en bestaat uit 6 leden. In 2016 zijn de keuren van de 12 inliggende waterschappen goedgekeurd en gepubliceerd in het Staatsblad van Suriname. De keur is een verzameling van alle gebods- en verbodsbepalingen binnen een waterschap en wetsproduct. In 2018 zijn de respectievelijke keuren middels een beschikking van het ministerie van Regionale Ontwikkeling bekrachtigd. In 2017 is in het kader van de tweede policy-based loan van IDB onderzoek verricht naar rehabilitatie van 6 overige waterschappen en de verschillende kunstwerken. Volgens de bekomen informatie is de IDB-lening goedgekeurd en bevindt zich in de implementatiefase. De revisie van de Wakai-pompen is achteraf bijgevoegd en goedgekeurd. Aan de rehabilitatie van de eerste 6 waterschappen zijn ettelijk miljoenen gulden besteed. De infrastructuur is weer in de oude staat, in sommige gevallen er zelfs slechter aan toe. Dit vanwege het feit dat de waterschappen niet goed functioneren. Waarom functioneren de waterschappen niet, voorzitter? Een bij procesverbaal opgelegde boete aan het belanghebbende kan in civiele rechtelijk proces uitmonden. Dit moet aangepakt worden met nodige wetgeving, presidentieel besluit, staatsbesluit, etc. Voorbeeld, snelrecht, systeem net als bij een verkeersovertreding. De procedure van inning van waterschapgelden is niet beschreven. Onduidelijk is wat de rol moet zijn van de verschillende instanties, waterschap, BO-ambtenaar, districtsadministrateur, banken, politie, BHVP, etc. Er is geen kantoor en bestuursleden hebben nooit schrijf gehad. Een ondankbare job voor de bestuursleden die voor alles wat misgaat de vingerwijzing krijgen en nimmer vergoed voor hun tijd en kosten. Er is geen legger. Een legger is een verzamelkaart van alle natte en droge infrastructuur en kunstwerken met onderliggende onderhoudsverplichtingen. Geen adequate begeleiding van waterschapbesturen. In plaats van commissiebegeleidingswaterschappen moet er waterautoriteit komen met deskundigen en administratief personeel. Deze autoriteit moet huisvesten in het OWMCP-gebouw en uitsluitend belast worden met monitoring van de waterschappen, een voltijdsjob. Voorkomen moet worden dat met de IDB-lening van $30 miljoen de 6 nog rehabiliterende waterschappen en kunstwerken niet in dezelfde situatie belanden als de vorige. Voorzitter, wat gaat de regering op korte termijn doen om te zorgen dat de waterschappen uiteindelijk kunnen functioneren? Voorzitter, Adron beantwoordt reeds geruime tijd niet meer aan haar doelstellingen. Vanaf augustus 2020 is er ook geen directeur. Hierdoor is er sprake van chaos, willekeur en verwaarlozing van onderzoek, voorlichting en zaadvermeerdering. De continuïteit van de rijstsector wordt ernstig bedreigd vanwege gebrekkig gewasmanagement, geen voorlichting, gebrek aan hoogwaardige kwaliteit, saaizaad, gebrek aan infrastructuur, etc. Ik verzoek de regering om zo snel een directeur te benoemen om de voornoemde problemen met spoed aan te pakken. De RVC heeft de toezicht en mag nimmer in de uitvoering opereren. Waarom gaat de regering niet over om een directeur te benoemen? We zijn nu meer een jaar voorbij.
Het inwerkstellen van productschap kan er betere toekomst zijn voor de landbouw. Verder moet productschap onder leiding van gespecialiseerd persoon vallen, die onafhankelijk en geen belangen heeft. Wanneer is de regering zo ver met de conceptwet productschap? De droge en de natte infrastructuur in verschillende landbouwgebieden in geheel Suriname zijn verslechterd door zeer matig onderhoud van de wegen en kanalen. De afgelopen regeerperiode is er heel weinig eraan aandacht besteed. Ondanks verschillende resorten hun eigen waterschap hebben, kunnen zij dan nog hun werkzaamheden niet uitvoeren. Daarom de vraag om de waterschappen in werking te laten treden. In verschillende resorten moet er gewerkt worden aan de verbetering van wegen, waarbij gekeken moet worden naar de verbeterde mogelijkheden, namelijk het verbreden van de zandwegen op korte termijn, waarbij minimaal weer een klinkzandlaag en een laag schelpzand aangebracht dient te worden. Het minimaal duurzaam begaanbaar maken van kleidammen met een laagje klinkzand of schelpzand en daarboven een laagje grindlaag. Op lange termijn het verharden van deze wegen middels straattegels of een asfaltlaag, waarbij de hoofdwegen binnen de landbouwarealen vallen, verbetering aangebracht moet worden aan de fundering van deze wegen, zodat een maximale asdruk van vrachtwagens met geoogste paddy kunnen weerstaan. Binnen de woongebieden moeten alle trensen worden weer opgeschoond en teruggebracht worden naar de gebruikelijke diepte, zodat ontwatering tijdens regentijden vlot kan plaatsvinden. In de landbouwgebieden waarvan de onderhoud meer valt onder het ministerie van LVV, moeten ontwaterings- en bevloeiingskanalen opgeschoond, uitgediept worden en zijn aantal naar verbetering toe. Het aanleggen en verbeteren, verhogen en profileren van tractordammen. Dit meer voor de tractoren en overige landbouwmachines die zich over deze wegen dienen te verplaatsen om te komen tot hun reisarealen. Het opogen en verbreden van irrigatiedammen of verliezen die veroorzaakt worden door overstroming bij zware regenval te voorkomen. Het herstellen en vervangen waar nodig van de bruggen en andere kunstwerken. Concreet vraag, voorzitter. Hoe denkt de regering aan de genoemd voorstel aanvulling te geven? Door achterstallig onderhoud van klepdeuren landelijk functioneren vele van de deuren niet optimaal. Hierbij is vaker voorgekomen dat er braakwater binnen de looslijnen komt en schade aanbrengt aan landbouwgewassen. Landelijk zijn veel sluizen aanwezig, waarbij er bepaalde sluizen niet onder beheer van één ministerie valt. Hierdoor komt het vaker voor dat er ruis ontstaat en niet optimaal bediend wordt. De landbouwers worden meestal de dupe van overtollig water of soms helemaal geen water. Voorzitter, via u aan de regering. Het zou beter zijn dat alle sluizen onder beheer van het ministerie van Landbouw en Veeteelt zou vallen, zodoende alle werkzaamheden wat te maken heeft met landbouw en veeteelt onder één ministerie valt. Om overtollig water van het Quarantainekanaal te verspillen, wordt vaker de dam aan het westelijke zijde van het kanaal doorstoken. Recentelijk is dat ook gebeurd, bijna 12 coupures. Ook de zandweg van kamp 13 wordt uitgestoken om overtollig water vlot te laten stromen. Hierbij zou verstandig zijn om te kijken naar structurele methoden, zodat er kosten bespaard wordt en de dam door steeds uitsteken om den duur verzwakt. Kamp 13 ligt op kilometer 52 langs het Quarantainekanaal van Wakai. De weg naar kamp 13 is in de regentijd onbegaanbaar. Het is een heel belangrijke weg voor de productie. Voor het transport van medewerkers en materialen ten behoeve van de operation en onderhoud van Pompgemal Wakai wordt er met de auto vanuit Nunikeri gereden naar kamp 13. In de huidige verslechterde wegsituatie kan het transport vanaf kamp 13 niet kunnen plaatsvinden. Ook MMC maakt regelmatig gebruik van de weg om haar operatie te Apura te kunnen uitvoeren. Transport van de patiënten en medisch personeel worden door de situatie van de weg bemoeilijkt. Ik vraag de regering via u, voorzitter, op korte termijn deze weg van de T-kruising van Zuidrijnweg tot kamp 13 een totale afstand van 7,5 kilometer begaanbaar te maken. Voorzitter, ik heb eerder aangehaald om naar structurele methoden te kijken die mogelijk zijn om in de toekomst te gebruiken om overtollig water te kunnen verspillen van het Quarantainekanaal.
Voorzitter, een technische team van overliggende waterschap MCP, OWMCP, de Pompgemal Wakai heeft recentelijk met succes een technische ingreep uitgevoerd bij het Wakai Pompgemal om overtollig water uit het quarantainekanaal terug te laten stromen via het gemaal Wakai naar de quarantainerivier. Hierbij is volledig ondersteuning verkregen van technici van Pasvan Motoren en Aggregaten BV en Bosman Watermanagement BV, die momenteel aan het werk zijn op Wakai voor inspectie en onderhoud van de motoren en pompen op het gemaal Wakai. De technische ingreep houdt in dat de terugslagklep van pomphuis 1 verwijderd is en met behulp van hydraulisch graafmachine en daarna wordt op een gecontroleerde manier het water teruggeloosd in de quarantainerivier. De volgende werkwijze werd vervolgd. Inspectiegoot afdichtschotten door een duiker, rivier- en kanaalkant afdichtschotten plaatsen, pompkelder, leegpompen, terugslapklep in pompgemaal verwijderd door hydraulische graafmachine, vlinderklep inspecteren op werking, noodbeveiliging, pompassen vastzetten aan tandwielkast, afdichtschotten rivierkant, opbeuren tot een blokkeerpennen zodat er aan de onderkant een doorstroming komt, afdictschottenkanaal ophijsen zodat er aan de andere kant een doorstroming komt. Met deze ingreep wordt dus overtollig water op gecontroleerde manier teruggeloosd in de quarantainerivier. Dit gebeurt via pomphuis 1. Om ook via de andere 3 pomphuizen overtollige water te laten terugstromen naar de quarantainerivier zijn volgende technische voorzieningen nodig. 18 stuks afdichtschotten voor de inspectie van de spanning waarop de schotten op de bodem rusten. Het maken van stalen constructie op een elektrische takel op te hangen. Een elektrische takel om de terugslagkleppen te hijsen. Indien deze voorziening in plaats gebracht worden, zal een behoorlijke hoeveelheid overtollig water op boven beschreven manier teruggeloosd kunnen worden naar de quarantainerivier, wanneer er sprake zal zijn van ernstig wateroverlast. Voorzitter, via u aan de regering, er zijn geen studie hiervoor nodig. Enige, voorzitter, wat er nodig is, het uitschrijven van het project en te kijken wat het project gaat kosten en te laten uitvoeren. Voorzitter, in december 2019 heeft het bedrijf Pasman Motoren BV een visuele inspectie uitgevoerd op de motoren en pompen van het pompgemaal Wakai. Uit de visuele inspectie is er een plan van aanpak opgesteld en op basis daarvan offerte opgemaakt door Pasman Motoren. Het inspectierapportplan van aanpak en aangeboden offerte vormde de basis voor de toewijzing en onderhandeling van het Pasman Motoren. Die hebben geresulteerd in de werkzaamheden die nu worden uitgevoerd door Pasman Motoren en Bosman Watermanagement op Wakai. De werkzaamheden worden onderhoud en inspectie van het Wakai pompgemaal zijn aangegeven op 19 mei 2021 met de aankomst van 2 technici, te weten 1 van Pasman Motoren en Aggregaten en 1 van Bosman Watermanagement. Zij hebben in de afgelopen periode onderhoud en inspectie uitgevoerd voor zover dat mogelijk was. De overal bevindingen van de technische, welke in het voorlopig rapport zijn vervat, komen erop neer dat de pompen, motoren en brandstoffaciliteiten in slechte conditie zijn als gevolg van achterstallig onderhoud. Uitgaande van het inspectierapport van 2019 kan gesteld worden dat de huidige situatie verder verslechtert. Motor 1 is geïnspecteerd en gerepareerd met onderdelen van de andere defecte motoren. Deze motor is standby en kan in bedrijf gesteld worden, indien het nodig is. De andere motoren en gearboxen zijn geïnspecteerd en verkeren in zeer slechte conditie, zoals defecte brandstofsystemen en brandstofpompen, defecte turbochargers, defecte koelsystemen, defecte cilinderkoppen, etc. De pompen zijn geïnspecteerd en de pompkoppelingen en pompseals verkeren ook in slechte conditie. Dit alles brengt met zich mee dat de geplande onderhoudsactiviteiten alleen mogelijk zijn nadat de reparatie hebben plaatsgevonden. Deze reparaties waren niet voorzien in de opname van 2019. Derhalve dient er spoedig mogelijk een besluit genomen worden ten aanzien van de nodige reparaties waarna het werk verder kan worden afgerond. Het pompstation moet
voor de maand oktober weer volledig in bedrijf zijn, want dan begint de najaarsinzaai en er zal irrigatiewater geleverd moeten worden aan de rijstproducerende gebieden. Voorzitter, de werkzaamheden van Pompgemaal Wageningen zijn gestopt. In de afgelopen periode is gebleken dat er niet voldoende water aanwezig was voor de rijstsector van Wageningen. De weeromstandigheden zijn ook niet gunstig geweest en heeft dit seizoen veel meer geregend dan verwacht, waardoor meer dan 100 hectare niet geoogst kon worden door overtollig water. Pompgemaal Wageningen moet zorgen voor uitmalen van water en inpompen van water. Het Pompgemaal Wageningen is eentje waarover er tot nu toe weinig positieve berichtgeving te vinden zijn. Vanaf de gunning aan de aannemer waarover melding was gemaakt in 2015 met opleveringsdatum 2019, waarbij het ging om de rehabilitatie van dit pompgemaal en vervanging van de oude pompen met nieuwe pompen vanuit India. Het uitblijven van de acties om dit met aandacht aan te pakken zorgt ervoor dat de boeren binnen het Wageningengebied al jaren wachten op optimale bevloeiingswater en ook zonder het maken van meer kosten aan brandstof kunnen overgaan tot inzet- en schaalvergroting. Bij elk rijstboer die daar een areaal beplant, maakt extra kosten om gebrekkige water van de wateraanvoerleiding middels Fadini-pompen toch op hun arealen te kunnen krijgen. Voorzitter, wat bekend is dat de gunning met de aannemer is stopgezet door de regering. Een vraag: is er gewerkt naar een wederaanbesteding? Indien ja, wanneer begint het project? Voorzitter, ik stel voor om Pompgemaal Wageningen onder beheer komt van het ministerie van Openbare Werken, die zich al bezighoudt met onderhouden en managen van pompgemalen. Dit zal ook bevorderlijk zijn voor het efficiënter inzet van resources en kader. Voorzitter, ik vraag naar een recentelijk update ten aanzien van de genoemde pompgemalen. Voorzitter, het ministerie van LVV had in die keer aangekondigd dat er op korte termijn een openbare aanbesteding zou worden voorbereid voor herstel van de Arawara-sluis en de coupure die daar is ontstaan. Voorzitter, via u aan de regering, is er een aanbesteding voorbereid? Voorzitter, via u aan de regering om de recentelijk update mee te delen, zodat de boeren van Wageningen weten waaraan toe ze moeten voorbereiden. In Nikeri is er een haven aanwezig, maar door het dichtslippen van de monding is helaas niet mogelijk om grote schepen te laten aanmeren. Hierdoor moet vaker de export van cargo of paddy door de verwerkers getransporteerd worden naar particuliere havens in Paramaribo en dit brengt extra kosten mee en heeft ook invloed op de paddyprijs. Door het uitdiepen kunnen er vele exporten en import van goederen via Nikeri plaatsvinden en zal ook duurzame ontwikkeling zijn voor het district. Voorzitter, via u aan de regering, dit is een veelbesproken project. Zijn er voorbereidingen ten aanzien van dit project? In het district is er enige vliegveld dat onder beheer is van de overheid. Het vliegveld heeft momenteel een achterstallig onderhoud. Zowel de vliegbaan en de gebouwen zijn verwaarloosd. Voorzitter, via u aan de regering, wat zijn de plannen ten aanzien van het vliegveld van Nikeri, die momenteel meer gebruikt wordt door landbouwvliegmachines? Voorzitter, ten aanzien van SML Wageningen, is er een onderzoek verricht en wat is het resultaat van de roerende en de onroerende goederen? Het verwerken van paddykaf is een milieuprobleem. Met andere woorden, paddykaf wordt langs de bermen gedumpt en verbrand. De paddykaf kan nuttig gebruikt worden voor de opwekken van elektriciteit. Hoe denkt de regering om het paddykaf-probleem duurzaam op te lossen? Voorzitter, ik wil de regering bedanken voor het elektrificatieproject die is uitgevoerd in Nikeri, namelijk dat van Patentpolder en Lachman-project. De bodemonderzoek is een van eminent belang voor de agrarische sector. De analyse van de bodemgesteldheid van een stuk grond kan richting geven in welk gewassen het best geteeld kan worden of gevoed kan worden in geval van een gewas die men wenst te telen. Het ministerie van LVV beschikt niet over de bodemchemisch laboratorium om de analyses uit te voeren. Voorzitter, concreet vraag aan ik ben aan het einde.
Zijn er plannen op het ministerie van LVV om eigen bodemchemische laboratorium op te zetten en waar zal het gehuisvest zijn? Ten slotte, voorzitter, welke garantie kan de regering geven aan de boeren, namelijk tuinverbouwers en rijstboeren, dat de agrarische sector positieve toekomst heeft? Dank u, voorzitter. Dank u wel. Precies die 20 minuten zoals beloofd. En is er een interruptie? Punt van orde. Interruptie. Punt van orde daar. Want ik wil sluiten. Gerdien. Kort hoor. Want, ja, heel kort voorzitter, interruptie, omdat de spreker sprak over Adron. En daar de kwestie zoals eerder aangekaart met betrekking tot president, commissaris, dan wel directeur benoemen. Voorzitter, we vragen aandacht van de regering. Of het nu Surswam is, of het nu Adron is, of het nu EBS is. Er moet duidelijkheid zijn. Voorzitter, er is een lijn hier afgesproken in het parlement dat we niet gaan toestaan dat president, commissarissen, dan wel commissarissen ook bedrijven leiden. Dat is een lijn. Dus ik vraag aandacht van de regering. Dat is 1. 2, voorzitter, er is hier aangegeven met betrekking tot aanbestedingen van pompgemalen. Voorzitter, ik heb ook kunnen natrekken dat we zien dat pompgemalen, opslag van pompgemalen al bijna 1 miljoen op dit ogenblik dollar kost. En we zien dat die aanbestedingen niet gehouden worden, dan wel niet gekund worden. Voorzitter, ik weet niet wat er daar speelt, maar ik vraag wel de regering duidelijkheid te brengen bij hun beantwoording. Want anders wordt het tractorie. Is het een bedreiging? Nee toch? Lid Gowrie? Ja. Voorzitter, ik wil graag de lid bedanken en de opmerkingen doorgeleid aan de regering. Dank u wel. Leden van de Nationale Assemblée. U wilt nu naar huis? Lid Bouva, een minuut. Ja, voorzitter, in een minuut 2 punten van orde. U ziet, we volharden, we gaan door, maar ik vraag aandacht voor de bijzondere periode waarin we zijn, voorzitter, van lockdown. Er is praktisch weinig toegang ook tot het halen van voeding, etc. Dus leden gaan weg. Dus we vragen voor de volgende vergaderdag rekening te houden met de balans. Ook de samenleving volgt, de pers moet dat volgen. Dus COVID naar middenweg, dat is 1, voorzitter. Maar voordat u afsluit, we hebben hier toch wel parlementaire conventies, voorzitter. En we begrijpen dat de druk van het werk ook soms hoog is, ook van hieruit. Maar voordat u afsluit, voorzitter, waar is de president? Zij tussenin weggeslopen, want er is een conventie dat we de president, het instituut, in- en uitgeleiden. Dus graag uw wijsheid, voorzitter. Uitgeleiden doen we wanneer de president in de zaal is. Ja? Maar nu is de president niet in de zaal. Punt van orde, wordt het ondersteund? Wordt het ondersteund? Ja. Fractieleider Gayadin. Ja, voorzitter, wij hebben een conventie. En het is niet zo dat wanneer de president hier komt, zodra de president aanwezig is, dat we ervoor zorgen dat hij conform de richtlijnen binnengeleid wordt. Maar voorzitter, voor uitgeleide, voor zover dat nodig is, en de president hier aanwezig is, en ik denk dat de president ervoor gezorgd heeft dat de vicepresident onmiddellijk ter vervanging hier aanwezig is. Dat is 1 zaak. Voorzitter, ik vraag ook punt van orde dat wij, en dit is een waarschuwing, of tenminste een zaak die zeer belangrijk is, voorzitter. Omdat wij hier in het hoogste college van staat vaak zaken hier presenteren. En ik vraag geachte lid Bouva, zeker als waarnemend fractieleider aan de andere kant,
dat wij vaak letten welke stukken wij hier in het parlement brengen, omdat er vaak fake materiaal in die samenleving aanwezig is en via social media